Mooi achterwerk, Jacqueline. Oh, maar ik denk dat het eerder Jane is. En Manny komt je redden! Nee. Oké, hoe gaat Jood zwemmen? Jood, zwem, zwem! Zwem voor je leven! En dan roep je Jannes! Jannes! Oeh, Jannes! Zwem voor je leven, bitch! Jannes! Ah, gadver. Zijn jullie dat wel gewend door Sjaak half na te lopen? Nee, dat weet ik nog niet. Oké, gaat het lijst niet. Denk aan Melvin! Denk aan Melvin! En aan wie denk jij, Jood? Aan Jannik! Je denkt aan Jannik! Je denkt aan Jannik! En aan wie denk ik? Aan wie denk ik? Oké, dit gaat sowieso niet op ijs. Ja? Dus jij bent bekend dat je zwemt voor Jannik! Jannik! Jannik!